Hi, welkom. Ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben met Harm van Wijk over de Amerikaanse verkiezingen en wat dat voor gevolgen heeft voor een bepaald aantal onderwerpen waar we dan uiteindelijk een gesprek over gaan voeren. Het is een serie van webcasts die dan in dit geval nu eventjes over die verkiezingen gaan, want we zitten natuurlijk vlak voor de Amerikaanse verkiezingen. Die zijn belangrijk. Er zijn een aantal onderwerpen die daar gewoon interessant zijn. En dit keer wil ik het in ieder geval gaan hebben over artificial intelligence en technologie. Want dat is wel een onderwerp wat nu in Amerika speelt. En dan met name richting de relatie met China, waardoor er nu twee kampen ontstaan. En dan eigenlijk zien we in de economie dat dus een Chinees kamp ontstaat en een Amerikaans kamp. Harm, welkom. Hoe kijk jij daarnaar? Ja, dankjewel. Ron. Ja, het is een super interessante ontwikkeling natuurlijk. Gewoon AI, hè. Artificial intelligence is iets wat... ik kan me nog herinneren toen ik studeerde in Utrecht. Opa vertelt. Toen was ook een huisgenoot van mij en die studeerde ook artificial intelligence. Ik had zoiets van, wat moet je daar nou in hemelsnaam mee? Dat is inmiddels ook alweer... ja, hoe lang ben ik al afgestudeerd? Ik denk 3 jaar of zo. Misschien nog iets langer. Ehm, maar het is in ieder geval wel iets waar al decennia aan geknutseld wordt. En je ziet nu eigenlijk de laatste jaren gaat er in een stroomversnelling geraken. En het leuke is eigenlijk dat we ontwikkelingen ook op politiek gebied daar natuurlijk wel al een tijdje geleden hebben gezien. Ik weet niet of je de ontwikkeling nog destijds hebt gevolgd met Cambridge Analytica, waarbij dus de big data van Facebook werd gebruikt om op die manier de verkiezingen te beïnvloeden. Eén voorbeeld wat daar werd genoemd bijvoorbeeld is er was een verkiezing in een land waarbij aan de ene kant Aziaten, aan de andere kant mensen van Afrikaanse afkomsten waren. En ze hadden dus ontdekt dat ze dus met AI en big data op Facebook allerlei dingen konden doen. En konden vervolgens gewoon kijken of daarmee de politieke kleur van mensen werd beïnvloed. En een van de dingen die ze dus hadden ontdekt, is dat de Afrikanen over het algemeen wat minder goed naar hun ouders luisteren. En de Aziaten over het algemeen wat beter luisteren naar hun ouders en naar de overheid. En wat ze hebben ontdekt is, ze hadden dus een dansje gemaakt met wij gaan niet stemmen. Nou, die Aziaten hadden zoiets van wij gaan wel stemmen, want als onze ouders en onze overheid zeggen dat we dat moeten doen, dan gaan we dat doen. En de Afrikaanse mensen van Afrikaanse afkomst, die waren wat rebelser en die zeiden we gaan niet stemmen. Vervolgens zijn alle Aziaten naar de stembus gegaan, die hebben dus gewonnen. En de Afrikanen die zijn niet naar de stembus gegaan, hebben niet gewonnen. En daarin hebben ze dus gewoon ook een voorbeeldje laten zien hoe je dus op die manier politieke macht kunt creëren door middel van artificial intelligence, door middel van proberen uit te vogelen van waardoor je mensen kunt beïnvloeden. Dat hebben ze volgens Cambridge Analytica is ingehuurd door het campagneteam van Donald Trump bij de Brexit. Dus op die manier het campagneteam wat zeg maar dat Cambridge Analytica had ingehuurd, die hebben daadwerkelijk ook de verkiezingen gewonnen. En het interessante daarbij is eigenlijk ook dat we door middel van AI eigenlijk niet meer weten welke beslissingen we nemen. Hè? Want we weten sowieso al, hè, 90% van al onze beslissingen, die nemen we vanuit ons onderbewustzijn. En onze prefrontale cortex, hè, het kleine stukje brein, dan rationaliseren we waarom we die beslissing hebben genomen. Maar we worden dus eigenlijk beïnvloed door allerlei zaken, waarbij we niet eens weten dat we daardoor beïnvloed worden. En het enige wat we dan vervolgens gaan doen is, wij zijn zo slim, wij nemen bewust keuzes, maar we zijn alleen maar aan het bedenken waarom we daadwerkelijk gewoon die nieuwe BMW hadden moeten kopen, terwijl eigenlijk rationeel dat niet het geval is. Nou, met AI is dat natuurlijk interessant, want degene die nu de macht heeft op het gebied van AI, en of dat nu Amerika wordt of China wordt, die wapenloop die is natuurlijk nog lang niet gewonnen. Waarbij China op dit moment natuurlijk gewoon met allerlei apps bezig is door middel van een social credit system. Hè. Als jij wat onaardigs zegt over de overheid, dan krijg je gelijk op dat moment je internetsnelheid wordt teruggeschroefd. Je mag niet meer reizen, et cetera. Je bankrekening wordt bevroren. En China is in dat opzicht misschien ietsje verder zelfs al dan de Verenigde Staten. En daardoor is het denk ik ook, ja, als ik mijn kaart erop moet zetten, dan zou ik eerder zeggen dat China die wedstrijd gaat winnen dan Amerika. De Chinezen zijn over het algemeen wat meer plichtsgetrouw. Ik weet niet of ook de discussie van Ordos, hè? Er is een stad in China die is gebouwd. Er wonen alleen maar de bouwvakkers die miljoenenstad hebben gemaakt en niemand wil daar wonen. Gewoon omdat de overheid heeft gezegd, dat gaan we gewoon doen. En die Chinezen die volgen gewoon heel snel wat de overheid gewoon doet. Dus ik denk dat de controle in China vele malen groter is. Waardoor ze sneller, denk ik, dit soort ontwikkelingen zoals social credit system, de central bank digital currency, AI en dat soort technologische ontwikkelingen met elkaar kunnen verweven.
En ja, goed, die AI-technologie die werkt natuurlijk met chips. En wat Amerika nu wil proberen is onder andere ASML te verbieden om nog machines te leveren aan China. Naar mijn idee betekent dat dat China gedwongen wordt om zelf een ASML te creëren. Dat kunnen ze, want ze hebben de plannen daarvoor hebben ze gestolen bij ASML hier in Veldhoven. Dus ze kunnen het al grotendeels naar mijn idee. En daarmee creëert natuurlijk Amerika een concurrent voor ASML. Betekent ook dat de wereld straks in tweeën gedeeld gaat worden en dat ASML alleen nog maar in het westerse deel een marktaandeel heeft, terwijl China het andere deel gaat nemen. Die strijd, de strijd inhoudelijk met AI, hoe kan ik mijn vijand, tussen aanstekens vijand, hoe kan ik daar de verkiezingen beïnvloeden? Maar ook in mijn eigen land, hoe kan ik mijn bevolking eronder houden zonder dat ze het doorhebben? Want je realiseert je niet dat je gemanipuleerd wordt. Ja, die strijd is nu gaande. En China is inderdaad ver voor naar richting zowel eigen bevolking als naar de vijand toe. We zijn wat naïef geweest in het Westen. AI is een fantastisch middel om een heleboel te kunnen doen. Daar kan je heel veel goed mee doen. Hè, want je kan je bedrijf efficiënter laten werken. Maar je kan er ook heel veel slechts mee doen. En zeker in een dictatuur is dat iets wat graag gebruikt gaat worden. Want inderdaad, je manipuleert daarmee. En die manipulatie gaat echt heel erg ver. En ja, we zien dat in video's, die nepvideo's. Maar het zijn ook soms heel subtiele dingen. En een van mijn schoonzonen is mentalist. En dan denk je, ja, dat is alleen maar een goochelkunstje. Ja, dat is het niet. Het is ook het manipuleren van diegene waarvan je zegt van, ik weet wat jij denkt. En ja, dat zijn heel geniepige dingen. En dat komt met name dus inderdaad door ons reptiele brein, dat heel snel reageert op dingen die gaan gebeuren. En dan pas later ga je denken, oh nee, dat had ik anders moeten doen. En dat kan je zien aan iemands gezicht, kan je dat al zien. En mentalisten, het is echt een beroep. Ja, die kunnen daar wat mee. En ja, dat is werkelijk ongehoord. Maar dan weet je al, en dan zie je al dat het zo makkelijk is. En AI gaat daar heel ver in. Nou is het dan niet alleen niet AI, technologie in het geheel. Ik vind het frappante dat Amerika heeft China geholpen in de jaren 90 om ontwikkeld te worden. Nou, waarom deed Amerika dat? Ja, dat was eigenlijk om de democratie naar China te brengen. En ook om er rijk van te worden. En wij hadden een probleem, onze vervuiling in het milieu werd zo groot, kunnen we dat niet verplaatsen naar China. Maar allemaal voordelen, waar we zeiden van nou, we gaan het allemaal naar China brengen, dan kunnen die aan hun welvaart werken. En dan mogelijk wordt het ook nog een vriend van het Westen. Dan gaan ze ook zo denken en doen zoals wij. Dus dat leek allemaal goed te zijn. Helaas is dat anders gelopen. Want de dictatuur in China is niet verdwenen. Die is net zo sterk als vroeger onder het communisme. Het heet nog steeds communisme. En ik denk dat China een kapitalistischer land is dan Amerika. Maar het heet nog steeds communisme. En het is nog steeds een dictatuur. En die technologische ontwikkeling, ja, die heeft te maken met manipulatie, hè, van alles. Maar ook met oorlog. Ook met wat voor wapens kan je maken en hoe kan je je vijand raken zonder dat hij jou kan raken. En Amerika is zich kapot geschrokken van het feit dat China daar heel ver in is. De grootste marine op dit moment in de wereld is de Chinese marine. Weliswaar niet op een manier zoals Amerika die heeft, want Amerika heeft vliegkampschepen die over heel de wereld kunnen zijn. En China heeft vooral veel kustmarineschepen, want die hebben geen behoefte om hier voor de kust van Europa rond te hangen met vliegtuigschepen, maar willen wel in de regio veel sterker zijn. Dat zijn allemaal zaken die ontwikkeld zijn bij China, die van belang zijn. Maar uiteindelijk komt het erop neer, we hebben twee economische kampen. En ik denk dat dat geen goede zaak is, maar ik zie niet de oplossing hoe we daar vanaf komen als je kijkt naar democratisch opgezette landen en dictaturen. Ja, in mijn ogen kan dat niet makkelijk samen blijven werken als je daadwerkelijk ook alle twee de macht over de wereld wil hebben. En
Ik denk dat beide kampen, China en Amerika, uiteindelijk de macht over de wereld zal hebben. Militair gezien, maar ook economisch gezien. Ja, ik zie de oplossing niet, Harm. Ik weet niet of jij een oplossing ziet voor dit probleem. Nou ja, ik denk dat het sowieso een bekende uitspraak van Franklin Roosevelt is: in politics, nothing happens by accident. Ja, alles is gepland, alles is georganiseerd. En ik ga er niet vanuit dat Amerika nu daadwerkelijk gewoon gaat schrikken van wat er gebeurt. Ik denk namelijk dat ze misschien wel een plannetje hebben. De Amerikanen kennen, niks gebeurt. Ze gaan niet zomaar Vietnam binnenvallen. Ja, er zit toevallig olie. Ze gaan niet zomaar Saddam Hussein eerst in het zadel helpen. En vervolgens op het moment dat hij roept: hey, ik wil betaald krijgen, niet meer in petrodollars, maar in euro's. Gaddafi wordt niet zomaar even, omdat hij ook niet meer in petrodollars. Alles gebeurt om een reden. En achteraf zien we misschien die reden. Sommige mensen zien nog steeds de reden niet, wat er gebeurt met JFK of 9/11 of iets dergelijks. Maar het zijn over het algemeen allemaal dingen die gewoon gebeuren met een bepaalde reden. En ik denk dat Amerika heeft nou eenmaal gewoon een vijand nodig. En er kunnen marsmannetjes zijn, hè, want af en toe roepen ze dan over dat er ruimtewezens ineens rondlopen. Andere keer roepen ze dat de Chinezen zijn. We weten ook gewoon, de defensiesector is gewoon een hele grote sector in de Verenigde Staten. En er wordt veel geld verdiend. En op het moment dat je geen oorlog meer hebt, ja, dan heb je ineens dat een economische sector ineens gewoon wat minder florerend functioneert. Dan heb je een probleem. Dus ik denk dat dat misschien ook wel een van de verklaringen zou kunnen zijn waarom Amerika toch heel graag wil dat er een vijand is. En zodat ze op die manier toch gewoon ja, de wapenindustrie weer eventjes een handje kunnen toesteken. Ja, dat geldt natuurlijk hetzelfde voor Rusland, wat ook dreef op de wapenindustrie, want dat was natuurlijk de nummer 2 wapenleverancier in de wereld. Ja, en het geldt in die zin ook voor China, want China wil haar invloed in de omgeving vergroten. Hè. De Zuid-Chinese Zee is nu ineens een binnenzee van China, vinden ze. Dus ja, die strijd van hoe machtig ben ik en hoeveel invloed heb ik op zowel andere landen als de wereldeconomie, ja, die is nu gaande en die was tussen Rusland en de Verenigde Staten. Die is nu tussen Rusland, nee, niet Rusland, die is weggevallen, die is tussen China en Amerika geworden. Waarbij Rusland ja, een speler in de marge is geworden. Dat stelt economisch gezien niks voor. Hè. De economie van Benelux is net zo groot als de economie van Rusland. Dus het is nu China tegen Amerika. Maar inderdaad, Amerika heeft er baat bij dat die wapens blijven worden gemaakt. Er moet dus een oorlog zijn, want anders dan heb je geen reden om zo'n groot leger aan te houden. En om zoveel geld erin te stoppen. En aan de andere kant is dat leger er ook om dus die technologische voorsprong te houden. Want AI zou niet zo ver zijn als daar niet een reden voor was geweest, een militaire reden. Dus in die zin helpt het Amerika natuurlijk ook om de nummer 1 positie te houden. Hey, en naar die verkiezingen toe, we zien dus die strijd. De twee kampen die staan er anders in, lijkt het. En aan de andere kant, zou het nou echt zoveel anders zijn als de een of de ander komt? Want er wordt wel gezegd, ja, ik ben vriendjes met die en die. En de ander zegt van, we moeten ze kort houden. Maar uiteindelijk komt het er toch op neer. Amerika wil nummer 1 blijven. Tenminste, Ja. dat denk ik wel. Nou ja, dat denk ik ook. En ik denk dat wat dat betreft is het gewoon ja, niet echt een hele grote verrassing wat er gewoon nu aan het gebeuren is. Natuurlijk gewoon. Het is een beetje powerplay, het is een beetje voor de bühne. Het 8 uur journaal, hè, de ruimte rond de advertenties moet worden gevuld, Tom. Dus ja, ja, het is gewoon, zoals we het vaak noemen, new face, same shit. Wat dat betreft gebeurt er niet echt heel veel. En of er nou ook een nieuwe president wordt verkozen of niet. In de praktijk betekent het feitelijk gewoon, dat zien we ook hier in Nederland, niet dat er nou echt hele grote veranderingen plaats gaan vinden. Want ondertussen wordt er in alle achterkamertjes wordt alles al gewoon bekokstoofd. En alleen voor de bühne wordt er dan ineens gewoon gezegd, oh, er gebeurt ineens iets heel erg interessants. En zolang wij, net als die mentalisten, zolang wij daarop gaan focussen zijn en we niet in de gaten hebben wat er echt daadwerkelijk gebeurt, hè, bijvoorbeeld met inflatie, ja, wordt er gewoon een rookgordijn opgetrokken en denken wij dat er heel wat gebeurt en dan zijn wij gefocust op dat. Maar als we links kijken, hè, dan zien we rechts niks. Hè.
Wel eens geweest in Amsterdam misschien met de rondvaart. Dan zeggen ze ook, als je nu links kijkt, dan zie je rechts niks. En dat is denk ik geen, je moet gewoon zelf gaan kijken waar jij gewoon je focus op moet leggen. Waar gebeurt het echt? Ja, nou, dat is ons werk om dat voor elkaar te krijgen. En nou heb jij daar een prachtig systeem voor ontwikkeld om dus te kijken achter de koersen van aandelen, te kijken achter het nieuws. En kan je daar even iets over vertellen? Ja, nou ja, onder andere, we zien het gewoon om er eventjes bij de AI te blijven. Als we kijken naar Nvidia bijvoorbeeld. Ik zal anders mijn scherm even delen, dan praat het wat makkelijker. Dan kan ik het even zo laten zien hoe dat gewoon nou in de praktijk inderdaad gewoon werkt. We hebben een systeem ontwikkeld waarbij de software aangeeft wat er daadwerkelijk gebeurt. Dus niet wat er op het 8 uur journaal wordt verteld. Hè, en niet wat Warren Buffett roept of JP Morgan of Morgan Stanley. Het gaat uiteindelijk gewoon om wat de grote olifanten, de grote succesvolle beleggers doen. Nou, en dan zien we onder andere dus dat er in die AI wordt heel veel gewerkt met chips. En ook met Bitcoin en dergelijke zijn interessante dingen. We krijgen dan een koopsignaal bijvoorbeeld bij Nvidia. En we staan dan nu in 78 weken, oftewel 546 dagen, staan we dus nu 630% hoger na het koopsignaal. En daarin kun je dus gewoon zien, hè, als je links kijkt, zie je rechts niks. Dit is wat er gebeurt. Dus hier moet je je aandacht op focussen. Hier gebeurt het gewoon. En hetzelfde geldt ook een beetje ook met Bitcoin. Hè? Als je gaat kijken naar BTC USD. Deze software werkt het ook gewoon prima met bijvoorbeeld de Bitcoin. We kregen hier bijvoorbeeld een koopsignaal en we hebben hem gesloten met zo'n 100% in de plus in 67 weken. Dus het enige wat je gewoon hoeft te doen, Tom, is gewoon het spoor van die grote olifanten te volgen, te kijken wat er daadwerkelijk gebeurt, wat ze doen. Dus niet wat ze zeggen, hè, want nogmaals, de ruimte rond de advertenties die moet worden gevuld. En dan krijg je op dat moment koop- en verkoopsignalen om te kopen en in te stappen. Deze week lijkt er overigens op zich wel weer een koopsignaal te ontstaan. Alleen ja, de week is nog niet om. We zien hier nog steeds nog 3 dagen en 16 uur voordat deze week weer om is. Hè. Dus de weken vliegen overigens voorbij. Maar we zien hier gewoon weer een mogelijke nieuwe uptrend ontstaan. Wat een nieuw koopsignaal zou kunnen genereren. En het leuke is ook, het voorkomt ook dat je die grote dalingen meemaakt. Hè? Want hier zie je dat de koers van Bitcoin vanaf de zeg maar $60.000 ineens gewoon terugvalt naar de $20.000. Dus dat betekent, oh, als die blijft plakken, een daling van 75%. En het leuke is eigenlijk dat je die grote dalingen niet hoeft mee te maken op het moment dat je dus het spoor van die grote olifanten gewoon volgt. Dus je pakt wel die plus 100% stijging, maar de daling met 75%, die hoef je niet mee te pakken. Want alles wat 50% daalt, Tom, moet weer 100% stijgen voordat je weer op je instapniveau komt. Dus het vermijden van die dalingen, wat Warren Buffett ook aangeeft, regel nummer 1, verlies geen geld. Regel nummer 2, vergeet regel nummer 1 niet. Dus het vermijden van dit soort grote verliezen, dat zorgt ervoor dat je op die manier gewoon al sterker uit de strijd komt. En je stapt gewoon dan liever in rond de koers van $24.000. En dan pak je een mooie rit mee richting de $56.000. En ja, dus beleggen is niet heel ingewikkeld, Tom. En het leuke is, ik wil jouw kijkers, luisteraars van de podcast ook de mogelijkheid bieden om ook met deze software aan de slag te gaan. Ze kunnen nu gewoon gratis van gebruik maken van deze software, van de training, van de coaching. We hebben groepcoaching, 1-op-1 coaching. We helpen je helemaal om alles van ook te installeren. En dat doen we volledig gratis. Omdat we namelijk van mening zijn, Tom, dat als je eenmaal gewoon ziet hoe dit werkt, dan word je vanzelf enthousiast en dan ga je vanzelf op een gegeven moment daar meer mee doen. Dus ik wil de kijkers dit gewoon aanbieden. Ik stel voor dat we onder de show notes weer even een linkje plaatsen waar mensen deze software gratis zich kunnen aanmelden voor een gratis test. Zodat ze zelf gewoon hier een proefrit kunnen maken en kunnen zien of het bij hen past of niet. Dankjewel. Ja, ik zal in de show notes zal ik dat plaatsen. Dan kun je er inderdaad je maand gratis proberen kan je eens inzetten en zien of het inderdaad ook voor jou wat is. Harm, ik wil je danken voor dit gesprek. We gaan het in de volgende webcast gaan we het ook weer hebben over de Amerikaanse verkiezingen en dan een nieuw onderwerp eraan hangen. Dankjewel en tot de volgende keer. Goed, hartstikke goed. Houdoe! Houdoe!